Zeppelin. Ta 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 da. Ta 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 da. Ta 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 da. Oh, wethouder wil niet. Gaat u trouwen? Nee, beter nog. Oh, wat dan, vertel? Ik mag mensen laten trouwen. Dat ze dan voor mij komen staan en dan zeg ik, u bent nu getrouwd. En daarna zijn ze getrouwd. Oh, echt? Wauw, wat fantastisch. Maar dan echt met een hele bruidsjurk en een sleep en ook een bruidstaart en zo? U wilt niet weten hoeveel spulletjes er nodig zijn daarvoor. He, daarom heb ik dus ook dit koffertje. Want hier zit alles in. Zonder de inhoud van dit koffertje kan de huwelijksceremonie niet voltrokken worden. Je zult bijvoorbeeld de trouwringen maar kwijt zijn. Maar gelukkig zit alles in mijn koffertje. Jeetje, wat bijzonder, wethouder. Ik durf het bijna niet te vragen, maar... Wat wilt u vragen? Mag ik heel even in het koffertje kijken? Mag ik even in dat koffertje kijken? Ik ga toch niet zomaar mensen in mijn koffertje laten kijken? Doe nou, het is maar heel even. Heel eventjes. Maar. Nee, want stel je voor dat er iets uitvalt. Dan kan de hele huwelijk niet plaatsvinden. Oh, ja, maar... Please. Oké. Okay. Tadaa! Oh, wat is dit? Dat is de bruidssluier. Oh, zet hem eens op. Ja, het is mijn koffertje, dus ik denk dat dat wel mag. Oh, wat prachtig, wethouder wil niet. En wat is dat? Oh, dat is een bosje bloemen dat altijd goed blijft. Het is heel handig, want dan kun je het steeds opnieuw gebruiken. Oh, en dit is de rijst. Dat gooien mensen naar het bruidspaar eroverheen, ja, om ze geluk te wensen. Rijst? Ja, maar altijd witte rijst, nooit nasi. Oh, nee, inderdaad. Er zou maar nasi naar de bruid gegooid worden. Dat wordt hartstikke troep. Ja. En wat zit er in dat doos? Oh, ja, dat heeft u goed gezien. Dat is namelijk het belangrijkste van het hele koffertje. Hierin zitten de trouwringen. Zijn ze mooi? Ze zijn prachtig. Oh, ik heb het zo goed geregeld. Wethouder wil niet. Ja. Wethouder wil niet. Ja, u vindt ze ook prachtig, hè? Het is leeg. Ja. Nee, ja. Echt. Ja. Het doosje is leeg. Het doosje is leeg. Het doosje is leeg. Het doosje is leeg. Het doosje is nog steeds leeg! Oh. Het doosje is leeg! Oh nee! Het doosje is leeg! Nee, maar wacht. Het doosje is leeg! Zijn ze niet uit het doosje in de koffer gevallen? Dit is verschrikkelijk! Oh nee. Dit is een ramp! Wethouder wil niet. Rust. U bent niet voor niets. Wethouder wil niet die nooit een probleem ziet. Wat? Denk even rustig na. Waar was u vanmorgen? Bij de juwelier om de ringen op te halen. En wat heeft u toen met de ringen gedaan? In het doosje gestopt. En die net komen. Misschien heb ik ze in mijn zak gedaan. Even kijken. Oh ja. Oh, daar zijn ze. Oh. Oh, wat een pak van Maart. Oh, wauw. Oh, ik heb geluk. Gauw in het doosje doen, die ringen. Ja. En doen we gauw weer in de koffertje. In het toch koffertje. Wel even handig dat we in het geheime koffertje hebben gekeken. Ja, dat was heel verstandig van me dat ik nog even in het koffertje kijk. Want anders hadden we echt, een probleem gehad. Oh. En ze noemen me tenslotte niet voor niets. Wethouder wil niet, die nooit... een probleem ziet. Zo is het maar net. Heel veel plezier, wethouder wil niet. Oké, Marjolein, ik heb er echt zoveel zin in. We gaan een taart maken dus, toch? Ja, we gaan een taart maken vandaag. En wat voor taart is het? Een bruidstaart. Oh, zo romantisch. Oh, dat wil ik wel. Ja, waar beginnen we mee? Wat hebben we nodig? Ja, normaal moet je dan eerst een taart bakken. Ja. Maar die heb ik al gebakken meegenomen voor je. Oh, wat goed. Dus hiermee gaan we beginnen. Oké, lekker. En dan snijden we hem doormidden. Ja. Dat heb ik ook al gedaan. En ik heb deze voor je neergezet hier, want dan kun jij hem vullen. Oh, wat lekker zeg. En ja, het is het feest van de liefde. Mm-hmm. Heb jij de liefde al gevonden dan? Ik heb de liefde al gevonden, ja. Echt waar? Ja. En heb je toen je eigen bruidstaart gemaakt? Nee, want hij heeft me nog niet ten huwelijk gevraagd. Oh, dus dat moet nog komen. Ja. Oh, wat leuk. Mij lijkt het ook geweldig om te trouwen. Is het zo goed? Ja, nou is het wel lekker als daar ook wat lekker fruit tussen zit. Dus je mag daar wat fruit bij leggen als je een beetje van het randje afblijft. Oh, lekker, joh. Ja, ik ben gek op frambozen. Ja, perfect. En dan gaat het deksel er bovenop en dan komt hij er zo uit te zien. Oh, kijk. En hier heb je hem ook mooi afgestreken. Ja. Oké. En wat moeten we nu doen? Nou, we gingen een witte taart maken, maar hier zien we natuurlijk nog bruin doorheen. Ja, dat kan dus niet. We gaan een hele witte laag eromheen maken. Oké. En daarvoor heb ik een spuitzak meegenomen. En dan kunnen we hem zo
kunnen we hem helemaal rond wit spuiten. Oh. Wil je dat ook een keer proberen? Ja, dat wil ik wel een keer proberen inderdaad, ja. Wauw, je bent een natuurtalent. Gaat dat goed zo? Jazeker. Ja. Moet dat dan helemaal vol? Ja, uiteindelijk komt hij helemaal vol. En hoe ziet het eruit dan als hij helemaal vol is? Uiteindelijk ziet hij er dan zo uit. Oh, ik heb hier wel een structuurtje in gemaakt, want ik dacht, dat vind ik wel romantisch. Wij zetten deze in de koeling. Ja. En wij gaan een taart die ik ook heb meegenomen, die gaan wij helemaal afmaken. Oh, dat is goed, dat is goed. Ja. Nou, ik heb hier de koelkast. Kijk eens. Nou, wat fijn. Dan kan die daarin. Ja. Dan kunnen we verder met de echte taart, of niet? Ja, ik pak hem erbij. Wat een enorme taart. Kijk nou, daar moet je aan. Wel heel sterk voor zijn, hè? Jeetje. Nu al prachtig gewoon. Waarmee beginnen we als eerste? Met de spuitzak. Oké. Oh, kijk, ja, hier. Mag jij de roze? Oeh, ik hou van roze. En nou is het misschien het leukste, als ik er eerst een zet, dan mag jij er een naast zetten. Oké, ja. Ja? Ja. Nou, beginnen we bovenop. Soms heb je een trapje nodig, hoor, om een bruidstaart te maken. Nou, dat snap ik wel. Mag ik hem ernaast doen? Ja, zet hem maar ernaast. Wauw. Mooi. Wat leuk om te doen, zegt dit. Ik snap dat jij dit de hele dag kan doen, want hoe lang duurt het om zo'n bruidstaart te maken? Ongeveer een uurtje of acht. Een uurtje of acht? Ja. Jeetje, wauw zeg. Vaak willen bruidsparen ook wel mooie bloemen bij hun taart. Ja. Misschien zou jij er een paar kunnen aangeven, dan steek ik ze voor je erin. Dat is een goeie? Ja, ja. Nou ja, ik wil natuurlijk wel beginnen met een mooie grote. Met een hele grote. Even kijken, stoppen we die hier? Dit zijn trouwens nepbloemen. Oh. Want dat is het fijnste om er ook weer af te halen. Want sommige echte bloemen, ja, die kun je niet zomaar eten. Nee, dat klopt. Daar moet je nog best voorzichtig mee zijn, denk ik dan zo, toch? Ja. Ik denk dat die al heel mooi is. Wat vinden we ervan? Ik vind hem echt geweldig. En hoe maak je zo'n taart nou helemaal af? Nou, bovenop de taart komt vaak een naam van de mensen die gaan trouwen. Maar ik heb een verrassing meegenomen. Voor mij? Ja. Oh? Ja, en ik denk dat je het heel cool vindt. Is het met Prins op het Witte Paard? Ga ik vandaag trouwen, toevallig? Nee. Oh, helaas. Maar ik heb wel een... Ja? Zeppie, kijk! Oh, een Zeppie! Oh, dat is ook wel eigenlijk een klein beetje mijn Prins op het Witte Paard. Ja, en die kunnen we er bovenin steken, waar normaal de namen van de bruidsparen komen. Staat Zeppie te dansen? Staat Zeppie. Ach, wat ontzettend lief. Zeg, vind je het dan niet erg als je zo'n mooi kunstwerk maakt dat mensen het opeten en dat het weg is? Nee, joh. Ik denk, als de ene taart klaar is, is er weer een andere taart om te maken. Lotus. Ja? Wat zie jij er prachtig uit. Mag ik jouw jurk eens een keertje zien? Wil je een rondje draaien? Ja. Wauw, wat ontzettend mooi. Kom lekker zitten. Waarom heb jij zo'n prachtige jurk in je kast hangen? Heb jij die zomaar aan als je naar de supermarkt gaat of basketballen of zo? Of? Nee. Nee? Wat dan? Naar de bruiloft. Heb jij deze jurk aangehad naar een bruiloft? Ja. Vertel, wie zijn er gaan trouwen? Mama en papa. Echt waar? Ja. Wat ontzettend gaaf zeg. Vertel, wat is trouwen eigenlijk? Trouwen is dat je heel veel van elkaar houdt. Dus dan wil je het vieren. Het is een feestje, omdat je van elkaar houdt. Ja. Wat leuk zeg. Ja, want jij hebt mij een paar foto's opgestuurd. Ja. En ik had er al een beetje naar gekeken. Maar hoe geweldig is dit? Wie zijn dit? Dat ben ik met mijn broer. Wat leuk zeg. Ik wil eigenlijk wel wat meer weten over wat er allemaal is gebeurd tijdens het trouwfeest van jouw ouders. Ja. Want wat gebeurt er hier? Nou, wij gingen als tweede naar de ceremonie. Ja? Ja? En wat is de ceremonie? De ceremonie is de plek waar ze de vraag stellen of ze samen willen gaan trouwen. Oké, dat is de ceremonie. En ik, ja, het is me toch wel opgevallen. Ik zie daar een doosje in jullie handen. Ja. Wat zit er in dat doosje? Was dat een cadeautje? Wat zeg je? Ringen. Ringen? Ja. Vond je dat niet spannend? Wel een beetje. Is het gelukt om de ringen te brengen? Ja. En wat heeft mama een mooie jurk aan? Ja. Wauw, vind je niet? En papa die ziet er ook zo gelukkig uit. En kijk hoe mooi die erbij zit. Wauw, zeg. Dus dit was de plek waar de ceremonie was? Ja. Aha. Maar volgens mij hadden jullie een hele bijzondere rol, of niet? Ja. Vertel eens. Toen mochten we de vraag stellen en dat is, wat is daarop jullie antwoord? En wat was het antwoord? Ja. Ja? Oh, gelukkig maar. Dus dat betekent dat ze nu dan dus... getrouwd zijn. Oh, gelukkig. Dus papa en mama zijn echt getrouwd nu. Ja. Wat gaaf, wat ontzettend leuk. Want trouwen,
Dat is natuurlijk een feestje. Maar wat is dit dan? Wat ben je hier dan aan het doen? Daar zet ik mijn handtekening. Oh, en waarom moet jij je handtekening zetten? Voordat ik het goed vond dat papa en mama gingen trouwen. En wat vind je daar zo leuk aan dat papa en mama getrouwd zijn? Nou, dat ze nu eindelijk getrouwd zijn, want ze waren 3 jaar al niet getrouwd. Maar dat wouden ze wel. En dat wouden ze wel heel graag. Ja. Oh, en wat was er nou het allerleukste aan het trouwfeest? Dansen. Het dansen? Ja. Echt? Wat voor dansje heb je gedaan dan? Gewoon iets van dansles. Iets van dansles? Ja. Oh, dat wil ik wel zien. Mag ik jou met jou meedansen? Ja. Oké, nou wat ging je doen dan? Nou, ik deed eerst zo. Oké, dus toen deed je dit en toen? En toen deed ik zo. Oké. Oh, wacht, dat doen we samen. Dus dat was het eerst was het. Zo. Ja, en dan zo, zo. Oké, ja, ja. En wat deed je nog meer? Want ik wil het hele dansje wel weten. Nou, toen deed ik zo. Zo, zo, naar die kant. En dan weer zo. Wat goed, wat kan jij goed dansen, zeg. Dat wil ik nog een keertje. Oké, van het begin. We deden zo, zo, die kant. En dan ho, en ho. Wat goed, wat leuk. Wat goed. Nou, ik ben er helemaal klaar voor. Zometeen ga ik naar een bruiloft. En daarom heb ik deze bloemen opgespeld. Dit noem je een corsage. Deze corsage dragen de gasten op een bruiloft. Maar hij is zo leuk, je kan hem eigenlijk altijd wel dragen. Ook als je niet naar een trouwerij gaat. Ja, ik zie het aan je. Jij wil hem ook maken, hè? Nou, dat kan. Ik leg je uit hoe je dat doet. Dit heb je ervoor nodig. Pompons, kraaltjes, vilt, lint en een haarspeldje. Ik begin met de bloem. Dat maak ik van pomponnetjes. En die plak ik aan elkaar vast. In het midden wil ik 1 kleurtje hebben en daaromheen de andere kleurtjes. Ik plak ze om en om, want dat vind ik wel het allerleukste uitzien. Zo, deze mogen aan elkaar. Een bloem heeft blaadjes en die maak ik van een stukje vilt. Ik vouw hem 1 keertje dubbel. Want zo kan ik 2 blaadjes tegelijk knippen. Zo heb ik 2 blaadjes en deze mogen opgeplakt. En dat doe ik aan de achterkant van mijn bloem. Om de bloem vast te kunnen maken gebruik ik een speldje. Zo kan je bijvoorbeeld aan je mooie jurk vastmaken of in je haar doen bijvoorbeeld. Ik knip eerst een stukje lint af. Zo blijft mijn speldje goed plakken. Dat plak ik aan de achterkant. En dan plak ik op het lintje weer mijn speldje. Want zo blijft hij extra goed zitten. Dan kan ik nu verder met de stampers van mijn bloem. Dat zijn die draadjes die je vaak in het midden ziet zitten van een bloemetje. En daar gebruik ik de kraaltjes voor. Ik doe wat lijm in het midden. Goed aandrukken en de kraaltjes die er niet aan vastzitten, schud ik er zo af. En als allerlaatste, om hem extra mooi te versieren, plak ik er een strikje aan vast. En dat strikje maak ik van een stuk lint. En kijk, nu is hij af. Ta-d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 a. Rianne, wat zie je er waanzinnig uit. Dank je. Ja, mooi hè? Ja. Ik heb een hele mooie trouwjurk aan. Ik ben er zo blij mee. Ik wilde hem even showen aan je. En ik wilde vragen, mag ik wat bloemen plukken uit je tuin? Want dan kan ik leuk een boeketje meenemen. Ach, maar natuurlijk. Mag jij dan? Wanneer is de dag? Morgen. Morgen al? Ja, morgen is de trouwdag. Oh, wauw. Zo snel al. En hoe is het met de ringen? Ringen? Ja, die van jou en de geluksvogel. Hebben jullie mooie trouwringen uitgezocht voor elkaar? Ringen? Jullie? Oh, nee, Fenna! Nee, ik ga helemaal niet trouwen. Hè? Nee, huh? Mijn beste vriendin gaat trouwen. Oh, dus jij gaat helemaal niet trouwen? Nee! Oh.
maar jij bent dus de gast bij een huwelijksfeest. Oh ja, ik heb er zo'n zin in. Oh, maar ja, Rian, ik denk niet dat je als gast van een huwelijksfeest een bruidsjurk aan mag. What? Ja, je mag wel feestelijke kleding aan en er heel mooi uitzien, maar alleen de bruid heeft een bruidsjurk aan. Dit meen je niet. Ja. Oh, maar ik heb toch helemaal nu geen tijd meer. Ik heb toch geen tijd om nu nog voor een feestjurk te gaan zoeken. Ja, maar dit kan niet. Nee, dit kan niet. Dit heeft de bruid aan. Dit kan niet. Oh, wat en het wat is morgen stom. Al. Oh, en het is morgen al. Oh god, ik wil ook niet dat mijn vriendin ongelukkig wordt. Nee. Rustig aan. Ik denk dat ik wel een goede oplossing weet. Wat? Ik weet al iets leuks. Ja? Verder? Ja. Oké. Okay. Jan, draai om. Ja, oké. Okay. Wat ga je doen? Nou, ik ga hier een feestjurk van maken. Oh, echt? Ja. Oké, okay. Die is er niet. Oh, Vinna, wat fantastisch. Even kijken. Ja. Oh. Ja. Oh, dit voelt ook ver. Dat ook. Ja, oké, dit is nog te veel bruid. Hou jij dit laagjes vast? Ja. Ja, dan begin ik vast hieronder. Oh, lekker. Ja. Gewoon wat meer lucht. Ja, hè? Dat voelt wel stukken beter. Ja. Ja. Als je maar niet in mijn benen knipt. Nee. Kijk maar uit. Moet dit stuk er nog af. Oh, ja. En. Oh, dit gaat al de goede kant op. Ja. Maar je bent wel nog steeds helemaal in het wit. Ja. En dat heeft alleen een bruid. Dus, eens even kijken. Ik doe mijn ogen dicht. Ja. Dan is de verrassing groter. Zo. Ja. Dan dit zo. In je middel. Ja, je mag kijken. Ah! Dit vind ik fantastisch. Yes. Ik heb nou een echte feestjurk. Kijk, een echte prachtige feestjurk. Je ziet er fantastisch uit. En ik denk, als we naar beneden gaan en een paar mooie rozen plukken voor in je haar, dat het echt af zou maken. Oh ja, ik hou van rozen. En zoals mijn oma altijd zei, een jurk zonder roos is als een deksel zonder doos. Nou, dat hebben we eens. Kom, we gaan naar beneden. Ta-da-ta-da. Zin in Zeppelin. Hey! Zie je een Zeppelin zweven? Zwaai dan even.